Dankjewel. Nou, jeugd is overrated hoor, denk ik. Dus, Dat nog. ja, wie wil dat nou niet? Wat wens ik? Nou, ik liep laatst bij het boekenstalletje bij de Oude Sport. Daar vond ik een bundeltje van Garcia Lorca. Ging ik lezen, liefdesgedichten. En toen dacht ik, ja, wie wil dat nou niet? Zo goed schrijven als Garcia Lorca. Dus toen dacht ik, ik ga hem proberen na te doen. Het is altijd een leuke manier om iets te leren over poëzie. Goed zo. En dit is een qasida. Het is wat veel in dat boekje stond. Een qasida is een Arabische dichtvorm. En dit is een soort van een qasida. À la Lorca. Qasida tussen vrees en hoop. Waar zijn de dagen gebleven? Uit ramen gegooid. Nerudaanse waterlelies en boterzachte borsten. Lorcaanse gitanen, aldoor zingend over dood. Waaien de winden nu dan zo anders, eeuwig geplooid. Pornificatie van de wereld, alles is op beeld. Exotische hagedissen en seks in alle standen. Ik kan niet eens meer dromen, het hoofd bloedt vol. Machine heeft gewonnen, alles pastiche levenloos. Ik zou mezelf zo graag willen geven voor één oog. Echt met jou in ons hemelbed van zilte spijlen. Ik ben beroofd, mijn maagdelijke ogen uitgedoofd. Maar ik kan nog voelen, ruiken en proeven. Weet plots weer hoe je lacht, me verrast, knijpt. Ik wil je drinken, juist vers uit de gracht. Wij doen nog leven, dat weet ik, boven alles. Sluit je in mijn armen en maan me zachtjes stilte toe. Mooi. Ja, heel mooi. Het volgende gedicht gaat over dat we willen graag anderen onze kennis doorgeven. We willen graag mensen dingen onze kennis doorgeven, maar dat kan eigenlijk niet. Want de meeste levenslessen moet je zelf leren. Dus daar gaat dit gedicht over. Uit een ver verleden. We moeten het allemaal zelf doen. Zelf ontdekken. Het is zo mooi en zo zonde dat alles wat we weten niet kan worden doorgegeven. Een vader die zijn zoon probeert te behoeden en na de hartbreuk niets anders kan zeggen. Het komt wel goed. De zoon zal dat zelf moeten leven. De echte kennis kan absoluut niet worden overgedragen. We modderen maar wat aan. Aldoende leert men. Pas nu voel ik dat het waar is. Je huurt een toekomst en later, veel later, kijk je terug terwijl je zag dat het goed was. Mooi. Mooi hoor. Ja. En de laatste gaat over waarom bepaalde gedichten nou, of wat bepaalde gedachten, observaties nou gedicht worden en andere niet. En dat dat ook zo zonde is, dat er zoveel gedachten geen gedicht worden. Ja, dat is heel leuk, ja. Het Gorelef. Een gedicht is de gedachte die passeert wanneer je in de gemoedstoestand verkeert om een gedachte voor gedicht aan te zien. Iedere gedachte kan een gedicht worden. Het lijster zingen, verdrinkend in de schuurmachine van de overijverige buurman. Het besef dat in de ban van de ring één lange wandeling is, terwijl je zelf aan het wandelen bent. Of de seconde dat je denkt de uitvinder van het woord parasol te zijn. Echt het gedachtesprongetje makend van paraplu is tegen regen naar parasolei en dan naar parasol. Ik weet bij God niet waarom ik soms wel en soms niet in de toestand verkeer, maar wel
dat het afschuwelijk zonde is. Al die afgeschoten gedachtes op het kerkhof van gedichten in Spee. Prachtig. Mooi. Charlie viel